Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. De bloemen uit de kerk die gaan als felicitatie naar Willem en Aukje Anne Bollema-Wiersma. Zij vierden afgelopen maandag hun 25-jarig huwelijk. De collecte die zal plaatsvinden bij de uitgang en de eerste is bestemd voor de diaconie en de tweede voor de kerk. En dan bij de uitgang zal ook een folder uitgedeeld worden. De verhalenverteller Kees Postumus, die komt naar het dorpshuis in Achlem. Om 10:30. Maar of dat nou op zaterdag of op zondag was? Zondag. Niet op zaterdag erheen, alweer opgelost. Onze organiste is vanmorgen Tineke Gredanus. Lector is Annemarie Meijer. Onze voorganger is dominee Margarita Veen uit Franeker. Ons intochtslied is lied 139, de versen 1 en 2. Het eerste couplet mag meegezongen worden, zachtjes natuurlijk. En het tweede couplet wordt voorgelezen door de dominee. En we zingen dit indien mogelijk staande. En dan wensen wij u een gezegende dienst. Gij zijt zo diep vertrouwd met mij. Wie weet mijn wegen zoals gij. Gij kent mijn leven, woord voor woord. Gij hebt mij, voor ik spreek, gehoord. Ja, overal, op al mijn wegen. En altijd weer komt gij mij tegen. Vanuit dat vertrouwen en die verbondenheid willen wij stil zijn om ons hart te openen voor dat vertrouwen. En vanuit de stilte spreken wij de woorden uit dat onze hulp is in de naam van de Heer, die hemel en aarde gemaakt heeft, die trouw houdt in eeuwigheid en niet loslaat wat Hij is begonnen met een ieder van u
en met jou. Genade zij u en vrede van God onze Vader, door Jezus Christus de Zoon, in de gemeenschap van de Heilige Geest. Amen. Laat ons bidden. Eeuwige onze God, zie ons aan zoals wij hier zijn gekomen. Met al wat ons bezighoudt in ons hart. Aan vreugde, aan dankbaarheid, aan gemis, verdriet. Heer, maak onze harten zo dat wij ons verbinden aan uw aanwezigheid. Vaak onzichtbaar, maar voelbaar in de beweging die soms gaande is. Om zegen, om goedheid. Om nabijheid van troost dat ons tegemoet komt. En zo bidden wij u voor allen die daar naar uitzien. Dat zij niet alleen zijn. Verbonden mogen weten met u. Hoor hun roepen. Hoor ons bidden, Heer, ontfermen. Bidden wij u voor de kinderen en jongeren in de wereld ons toevertrouwt. Waar zij opgroeien. Zonder geborgenheid, zonder veiligheid. Zonder te mogen zijn wie ze in wezen zijn. Heer, ontferm u om soms de gebrek aan barmhartigheid in onze wereld. Bidden wij u voor de wereld van vandaag. Dat wij erop mogen vertrouwen dat het ook uw akker is. Waar gezaaid is om vrede. Waar gezaaid is om gerechtigheid. En dat u de zaaier bent. Steeds opnieuw aan het werk met ons. Heer, leer ons de ogen te openen. Voor uw barmhartigheid. Christus, ontferm. Amen. Vanuit het geloof dat Gods liefde geen einde kent, luisteren we naar het lied. Lof zij de Heer, de Almachtige Koning.
de liederen die we horen en meelezen. Het is bijna zo ver, althans voorzichtig waar het mogelijk is, dat we ook weer zelf mogen zingen. Ook in deze dienst zullen we zo meteen ook nog zelf weer gaan zingen naar de tweede lezing. Maar het is al bijzonder dat we weer mogen zingen wat mij betreft. En het is ook mooi om u hierbij aanwezig te zien. Normaal zouden we hier op dit moment in de liturgie eventjes de aandacht hebben voor de kinderen. Maar ik denk dan maar even aandacht voor het feit dat het goed doet om u allen na zo'n lange tijd weer te ontmoeten, te zien. Ook in een tijd waarin ik ook op de preek op terugkom, waarin het natuurlijk zo anders is gegaan dan we hadden kunnen voorstellen met de pandemie. Met iedereen daarin zijn eigen gedachten, zijn eigen herinneringen en wat je daarin hebt ervaren, meegemaakt en misschien ook afscheid hebt moeten nemen van lieve mensen. En dan toch willen we steeds opnieuw ook weer, en juist misschien ook wel in deze tijd, ons leven verbinden aan Gods woord. Hou vast, vertrouwen, iets dat ons tegemoet wil komen. Misschien heb ik het zo wel ervaren voor mijzelf, dat we ook dat woord nog hadden. Of dat we juist dat woord hebben van leven. En dat ons leven, hoe dat ook maar gaat, geborgen is bij Hem. Met de lezingen die we vandaag lezen, klinkt ook die geborgenheid van het leven van mensen, geborgen bij God in door. Niet altijd eenvoudig en zeker niet om altijd te delen of woorden aan te geven met elkaar. Maar toch, in het samen zijn van dit uur, zoeken we die verbinding. Of blijven we aan die verbinding vasthouden. En laten we, voordat we lezen uit Rut 2 en Mattheüs 13, bidden tot God om onze harten te openen voor zijn geest. God van leven, u die vanaf het begin het leven hebt geschonken aan ons mensen en uw schepping. Geef ons levensadem waar wij daarnaar uitzien. Opdat we kunnen opstaan in ons leven, opdat we kunnen leven in verbinding met anderen. En ervaren dat in die verbinding om te leven met elkaar een extra dimensie daar is die ons blijft optillen. In liefde, in troost, in nabijheid. Heer, geef dat wij die onzichtbare aanwezigheid van u mogen vinden in de bewegingen die gaande zijn. In ons leven, maar ook in ons hart. En dat we zo ons hart mogen openstellen, dat we misschien met alle vragen die we hebben, we ook als een akker mogen zijn, die ontvankelijk is voor het goede dat gezaaid wil zijn. Door uw liefde, door uw barmhartigheid. Opdat niet alleen wij, maar wij allen leven vinden in de wereld van vandaag. Ongeacht de context, ongeacht de tijd, vinden dat moment met elkaar in uw aanwezigheid. Geef dat onze harten iets mogen meenemen als de oogst van wat u blijft zaaien in de wereld om ons heen. Vanuit de liefde van Christus en uw Heilige Geest, die steeds opnieuw mensen in beweging zet, bidden wij u in de naam van Jezus. Amen. Horen we naar de eerste lezing uit Rut, de versen 1 tot en met 10 uit het tweede hoofdstuk. En daarna luisteren we naar een lied van Sela, hoe wonderlijk
mooi. Het gaat over de onzichtbare God in de wereld van vandaag. Hoor dan nu het woord van de Heer uit het Oude Testament, uit het boek van Rut, hoofdstuk 2, de versen 1 tot en met 10. Nu was Naomi van de kant van haar echtgenoot Elimelech verwant aan een belangrijk man, die Boas heette. Rut, de Moabitische, zei tegen Naomi: ik zou graag naar het land willen gaan om Aren te lezen bij iemand die me dat toestaat. Naomi antwoordde: doe dat maar, mijn dochter. Ze ging dus naar het land om Aren te lezen, achter de maaiers aan. Het toeval wilde dat de akker waar ze kwam van Boas was, het familielid van Elimelech. Na enige tijd kwam Boas zelf eraan uit Bethlehem. De Heer zij met jullie, groette hij de maaiers. De Heer zegene u, groeten zij terug. Boas vroeg de voorman van zijn maaiers: bij wie hoort die jonge vrouw daar? De man antwoordde: dat is de Moabitische vrouw die met Naomi is teruggekeerd. Toen ze hier aankwam, zei ze: ik zou graag achter de maaiers aan willen gaan om Aren te lezen bij de schoven. En nu is ze hier al de hele dag, vanaf de vroege ochtend. Ze heeft maar even gezeten. Daarop zei Boas tegen Rut: luister goed, mijn dochter. Je moet niet naar een andere akker gaan om Aren te lezen. Ga hier niet weg, maar blijf dicht bij de vrouwen die voor mij werken. Volg ze op de voet en houd je ogen gericht op het veld waar gemaaid wordt. Ik zal mijn mannen zeggen je niet lastig te vallen. Als je dorst hebt, ga dan naar de kruiken en drink van het water dat ze daar scheppen. Ze knielde, boog diep voorover en zei: waaraan heb ik het te danken dat u zo goed voor mij bent, terwijl ik toch maar een vreemdeling ben? We luisteren nu naar het lied Hoe wonderlijk mooi van Sela.
De tweede lezing is uit het Nieuwe Testament, uit Matthäus 13, de versen 24 tot 30. De gelijkenis van de wilde en het goede weet. Nog een gelijkenis vertelde de Herren. Het is maar het hemelse rijk als maar een man die het goed ziet in zijn bouwsjede hier. Doet allemaal te sliepen laai, kwam zijn vijand en sierde wilde weet tussen de goede. Doe makkerde dat er voortkwam. Het gewaak skeert op en zet de vrucht. Maar doe die blikken dat er ek wilde weet in ziet. De arbeiders gingen naar de boer toe en zeiden in hem: Boer, jou hebben dat goed ziet in de bouwsjede net weer. Waar kunnen die wilde weet aan wij komen? Hij zei zijn heren: Dat is het werk van een vijand. De arbeiders vregen hem: Willen jou dat wij de bouw opgaan en de wilde weet eruit halen? Nee, zei er, je hebt zonder een stagelijk maar de goede het uitloeken kunnen. Laat het maar makkelijker opgroeien aan een rispingen taal. Als het saffier is, dan zei ze het in de zichters. Vandel je eerst de wilde weet bij elkaar, bin het ontbosken en brand het op. En dan brengen je hem de goede weet in de squarre. Wij zongen nou lied 675 vers 1, Geest van hierboven.
Lieve mensen, gemeente van Jezus Christus. Ik noemde net de liederen al even. Misschien zien we er naar uit om al die liederen ook weer volop te zingen met elkaar. Zoals de vreugde voert ons naar dit huis waar het woord aan ons geschiet. Of bijeengeroepen uit onze huizen, ieder met zijn eigen levenslied. We moeten daar misschien wel aan wennen dat het bijna weer een beetje kan. Heel voorzichtig, samen zingen, zonder mondkapjes. Als er voldoende ventilatie is. Wie had dat bijna 2 jaar geleden zo kunnen vermoeden? Dat we ons leven zo moesten gaan inrichten. En tegelijkertijd vulden we ons leven in zoals het meest veilig zou zijn. Iedere dag opnieuw met beperkingen. Ervoeren we gemis van wat niet kon. Ervoeren we ook wat belangrijk was. En misschien wel belangrijk was geworden. Meer dan daarvoor. En velen bleven dankbaar, was mijn ervaring, om wat nog wel kon. Mobiliteit, de natuur, toch de kinderen op afstand. En kwamen er nieuwe uitdagingen om op afstand toch nabijheid te ervaren. Ook in de kerk van Jezus Christus kwamen er nieuwe uitdagingen. Ook al kon de gehele gemeente niet meer fysiek bij elkaar samenkomen, kwamen ze online bijeen. Via brieven, via kaarten, via appjes, via telefoontjes. Vult u maar in. En wat ik bedoel te zeggen is dat traditionele manieren werden vervangen door nieuwe, als vanzelfsprekend. Waar anders vele vergaderingen voor nodig zouden zijn geweest. En nu is de vraag, wat zal blijven? Wat zal blijven wat ons ook goed heeft gedaan? Waar houden we ons aan vast? En wat zal ook weer verdwijnen? Ja, omdat we toch maar teruggaan naar het oude. Waar we toch ook hebben geproefd van het nieuwe. Wat verdwijnt toch ook weer, terwijl het ons ook heeft goed gedaan. In uw eigen leven zult u dat ook hebben ervaren. En ik denk ook dat nu een beetje de tijd van reflectie is gekomen. Voorzichtig nog steeds zullen we moeten zijn, maar toch, het voelt een beetje als bevrijding. Een tijd van reflectie, hoe we de afgelopen maanden door zijn gegaan. Wat is er naar u toegekomen persoonlijk? En waar heeft u ervaren dat u kon blijven verbinden met het leven? En misschien ook wel de God van het leven. De liederen vandaag en de teksten vandaag raken daaraan. Hoe Gods naam met ons wil mee blijven gaan. Ik ben die ik ben, waar je ook maar naartoe gaat. We hoorden dat lied van Sela, gezongen door iemand anders. Omdat Sela op dat moment niet meer kon zingen. King. Ze was ziek. Ze hoorde dat ze ziek was en ze schreef dit lied. En we zagen op het filmpje ook die ene vader, die net zijn zoon had verloren. En toch dat lied van harte meezong. Met die kanttekening dat hij daarna best nog een dal is doorgegaan. Maar toch ervoer in het diepste van zijn leven dat er iemand om nabijheid van troost bij hem was. En vanochtend staan 2 Bijbelverhalen centraal waarin die beweging aan het licht komt. De beweging van een mensenleven en de beweging van Gods aanwezigheid. Verbonden met elkaar. En in beide gevallen staat daarom ook een verhaal centraal, een gelijkenis. Aan de ene kant het verhaal van Rut, zo'n prachtig Bijbelboek. En aan de andere kant een gelijkenis verteld door Jezus over Gods koninkrijk. En die 2 verhalen houden we vast, omdat daarin het een en ander oplicht en zo geschreven is dat er herkenning wil zijn van ons eigen leven, dat daarin ook verlichting wil ontvangen. En we een beweging zien.
van een liefdevolle nabijheid. In de verhalen, in de woorden die gesproken worden. En dat vraagt om verdieping, dat vraagt om openheid. Om te beginnen bij Rut. En als ik denk aan Rut, kan ik het hier niet laten om tegelijkertijd ook te zeggen hoe ik daarbij mij herinnerde dat we daarover spraken in de pastorie in Achelen met de dames van het Bijbels Leerhuis. Toen we Rut met elkaar bespraken. Een prachtig verhaal van leven, van een jonge vrouw. Een leven ook van bitterheid, van zachtheid en dialoog. En geen verhaal van hardheid, zo deelden we. Geen verhaal van grensoverschrijdend gedrag. Geen verhaal die we zo vaak tegenkomen. Maar plotseling met Rut een verhaal van zachtheid. Met een Boas die alles voor haar doet wat maar goed is voor haar. In een tijd, in een wereld waarin we opgeschrikt blijven door geweld tegen vrouwen. Het gaat met Rut over een verhaal waarin het brood des levens wordt gedeeld in het huis van het brood in Bethlehem. En daarom ook terug naar vandaag. Voordat Rut trouwde met haar man in haar land Moab, was het broodhuis in Bethlehem leeg. Er kon in Bethlehem het brood des levens niet meer gedeeld worden. Mensen hadden honger, nood en vluchtten naar een van de buurlanden Moab. Zo geloof ik mogen we dat verhaal ook lezen. Bethlehem, huis van brood, dat je niet alleen de stad daarin herinnering roept, maar ook de betekenis van dat woord in de Bijbel. Het broodhuis, huis van het brood waarin het leven gedeeld wil zijn. Het was er niet meer. En de schoonmoeder van Rut, Naomi, gaat met haar man en haar ongetrouwde zonen Bethlehem uit. Het had niet meer die betekenis. En ze zullen verder gaan in dat vreemde land dat vertrouwd voor hen is geworden later. En waarin de ene zoon trouwt met Orpa en de ander met Rut. Er is nog veel meer over te vertellen, maar ik zal de inleiding daarin kort houden. Waar we nu over horen is dat Rut verder is gegaan, weduwe is geworden en met haar schoonmoeder toch weer op weg gaat naar Bethlehem, naar het huis van het brood, waar het brood van het leven weer gedeeld wordt. En het betekent tegelijkertijd dat als we zeggen dat Rut weduwe is geworden en zij met haar schoonmoeder alleen daar naartoe gaat, er ook veel verdriet heeft afgespeeld in het leven van Rut, in het leven van Naomi. 2 liefste zonen van Naomi zijn haar ontvallen en haar man in dat vreemde land. En in het Bijbelboek is ook duidelijk dat het dan niet maar meteen gaat van ach, het heeft zo moeten zijn en we zijn dankbaar. Nee, het Bijbelboek is duidelijk wanneer Naomi haarzelf dan ook de naam Mara geeft. De verbitterde, de bittere. De Bijbel gaat niet altijd om perfecte verhalen. Integendeel, zou ik bijna zeggen. En toch is het dat boek waar velen van ons het teken van een levenslicht in ontvangen. Juist door het lijden heen. Ook Rut heeft veel te jong haar lieve man verloren. En gaat nu mee met haar schoonmoeder. Zij spreekt op de grens van het ene leven naar het ander die bekende woorden. Als haar schoonmoeder steeds zegt, blijf toch in jouw land. En Rut zegt, hou toch op mij te vragen u te verlaten. Uw God is mijn God. Waar u gaat zal ik gaan. Waar u slaapt zal ik slapen. Uw volk is mijn volk en uw God is mijn God. En nu is Rut daar. In dat land waar het geloofsbrood ook als levensbrood gedeeld wil zijn. Verbonden met de God van het leven. In Bethlehem. In Bethlehem. En Boas is hier een herenboer. Maar al lezende zou hij ook de leider van de geloofsgemeenschap kunnen zijn. Of is het ideaal dat beide hand in hand gaan? Dat je als mens een functie hebt en in je geloofsvertrouwen. En dat daarin eenheid is. Ook al is het geen ideale situatie, heeft het een wel met het ander te maken.
jouw leven en het geloofsvertrouwen? Dat is wat we hopen. Dat is wat we willen overbrengen. Om troost, om nabijheid. En de akker waar je als boer op zaait, wanneer de vruchten opkomen, horen we in de Bijbel, willen ze gedeeld zijn. Niet alleen voor jezelf, ook voor de ander. Ja, en in deze tijd zouden we ook kunnen zeggen, de akker waar je als boer op zaait en de vruchten die komen, daarvoor moet de ander ook zorgen dat de boer ermee kan leven. Dat verhaal is er ook. Hier horen we hoe die akker er wil zijn voor iedereen. Ook voor de armen. Ook voor de kwetsbaren. Ook voor de mensen zonder sociale status, want dat was je als weduwe in de tijd van de Bijbel. Welk bestaansrecht had je zonder man? Afhankelijk was je in die tijd van de barmhartigheid van anderen en van de barmhartigheid van God die door de mensen heen wilde werken. En dat maakte dat tegelijkertijd die akker van Boas ook staat naast de boerenakker. Ook de akker voor ons leven, voor de akker van de wereld. Hoe bewegen wij ons daarop? En als we goed kijken naar Boas, Boas gaat op zijn akker van geloof, hoop en liefde aan de slag. En hij vertelt aan Rut, lief mensenkind, wanneer je dorst hebt, ga dan naar de kruiken en drink van het water dat ze daar scheppen. Het levenswater zal ik je aanreiken, waardoor je geen dorst meer zal hebben. De bron van het leven die verder gaat, ook voor haar als vreemdeling, in dat vreemde land waar ze net is aangekomen. En we horen het gebed van Rut. De verbinding met de eeuwige, met de onzichtbare. Die zegt, ik ben die ik ben, ik ga met je mee. Waaraan heb ik het te danken dat u zo goed voor mij bent, terwijl ik toch maar een vreemdeling ben. Vanuit die akker van Boas leidt ons die spirit tegemoet te komen. Die spirit die wel degelijk weet heeft van het onderscheid tussen het graan en het onkruid. Tussen wat leven geeft en wat leven ontneemt. Tussen rechtvaardigheid en onrecht. Boas had ook de andere kant op kunnen kijken. Of whatever. Misbruik kunnen maken van deze kwetsbare vrouw. Maar hij heeft weet van het geloofsvertrouwen van het Bijbelse visioen. Van de Torah. Dat iedereen op mag groeien in recht en vrede. En komen we dan niet opnieuw bij dat verlangen waar Jezus ook over spreekt. Een verlangen waarbij mensen vandaag bewegen in de wereld alsof Gods koninkrijk oplicht. Maar het zaad dat daarvoor gezaaid is, lijkt toch soms zo ver weg. We kennen de bekende vragen en klaagzangen. Ik wil wel geloven, maar waarom dan? Lieve mensen, het kwaad zaait ook. Horen we in de gelijkenis. Het kwaad zaait ook de angst, de leugen, de achterdocht, de waanzin. En we horen het eerder in Mattheüs, die ene belangrijke zin. Het kwaad en het goede, beide groeien zo op, omdat ze met elkaar zijn verweven. De Vader in de hemel laat zijn zon opgaan over goede en slechte mensen. En laat het regenen over rechtvaardigen en onrechtvaardigen. Het is niet aan ons mensen om te oordelen. Het is aan ons mensen om de mensheid te blijven verbinden aan het zaad dat gezaaid wordt met het oog op de liefde van God en de vrede van Christus. Waarbij Christus Jezus diegene is die op die weg in de plaats van de ander is gaan staan. Ook van u, ook van jou. Om aan hem of haar in alle kwetsbaarheid, in alle wanhoop, in alle lijden te vragen. Wat heb je nodig? Wat heb je nodig om verder te kunnen? Wat heb je nodig om deel te blijven van de gemeenschap van het leven? Een verbinding vanuit liefde, een verbinding waar dat licht wil schijnen alsof Gods koninkrijk oplicht. Zoals Boas in de plaats gaat staan van Rut. Wat
heb je nodig? Als je dorst hebt, ga dan naar de kruiken. Hoe kan ik jou helpen in de context van deze tijd met de middelen van vandaag? En waarin de verbinding en de spiritualiteit waarin hij geworteld is, hetzelfde is als wat we horen in Gods Koninkrijk. Steeds opnieuw uitgenodigd worden om in de plaats van de ander te gaan staan die lijdt. Om aan hem of haar in alle kwetsbaarheid, in alle wanhoop, in alle lijden te vragen: wat heb je nodig om verder te kunnen? Wat heb je nodig voor je leven? Dat is de vraag die centraal zou staan in de gemeente van Christus, vanuit zijn liefde. De gemeente bepaalt niet hoe de ander moet leven. De gemeente vraagt aan de ander: waar kan ik je nabij zijn? Lieve mensen, wat hebben wij nodig in ons leven om verder te kunnen? Waar zien wij naar uit om deel te blijven van de gemeenschap van het leven van God? En hoe krijgt een nieuw verlangen of dat vertrouwen steeds opnieuw vorm? Waar ons leven in deze tijd misschien niet perfect is. Alsof we maar moeten wachten tot de wereld met steeds weer nieuwe mensen in één keer. De wereld van vandaag, waarin Gods stem klinkt. Het klinken zo als grote woorden. Maar zo ervaren we het in diepste in de beweging die gaande is. Zie jij in jouw tijd, en ik noem het in het Grieks chronos, zie jij in de tijdslijn, in de chronos, jouw tijdsmoment, jouw kairos moment, waar soms een en ander samenvalt of samen is gevallen. Zonder dat meteen de hele wereld veranderd is, dat jij mag ervaren. Er komt iets samen, van nabijheid, van troost, van de liefde om mij heen. Alsof God het is die mij aanraakt. Zonder dat we het altijd doorhebben. Maar waar wel die beweging gaande was en blijft. Om er te zijn voor elkaar. Om het goede, om zegen, om recht voor iedereen. Het mooie is dat in beide lezingen de zaaier onzichtbaar aanwezig is. Onzichtbaar en toch aanwezig. En ineens zong mijn zoon gisteren dat liedje van de EK. We are the people we have been waiting for. Out of the ruins of hate and war. Met andere woorden, wij zijn de mensen waarop is gewacht. Wij zijn gekomen uit de ruïnes van haat en oorlog. Om nu een liefdesleger te zijn. En het slot van het lied gaat over de broken bells and broken church. Over de gebroken kerkklokken en de gebroken kerk. Waarin verwezen wordt naar een hart dat huurt. Naar een hart dat pijn heeft. En het mooie van het liedje is, en waar die zichtbaarheid aan het licht wil komen. In een hart dat lijdt, in een hart dat pijn heeft, gaat het om een hart dat werkt. Daar is van alles aan de gang. Om vanuit een gebroken plek te worden naar iets moois. Theoloog Bono zal het niet voor niks zo hebben opgeschreven. Wij zijn de mensen waar we op hebben gewacht. Zo zijn wij de gemeente die samenkomt. Niet rondom onze perfecte verhalen, maar om elkaars levensverhalen te horen. Waarin intens verdriet is, waarin gemis is. Waar verhalen leven die het licht moeilijk verdragen en worden verdrongen. En soms naar boven komen in lastige dingen.
Zo komt de gemeente samen rondom verhalen van dankbaarheid. En worden ze gedeeld wanneer ook die andere kant is ervaren van vreugde. En we aan elkaar vragen, lieve mensen, wat hebben we nodig om verder te gaan als de gemeente van Jezus Christus? Ja, in die brede kerk, waar het blijft gaan om wij. Wat hebben wij nodig? Hoe kunnen we zo gemeenschap zijn dat die anderen verlangende naar het licht omstraald mag worden door licht en leven? En dat we ervaren dat in die beweging steeds opnieuw God het is die ons tegemoet komt. Amen. Aan u behoort, o Heer, de Heeren, de aarde met haar wel en wee. Een bekend lied hopelijk, wat we samen zingen en samen spreken. Met elkaar zingen we eerst het eerste couplet. En om toch nog voorzichtig te zijn met elkaar, spreek ik het derde couplet uit en zingen we daarna weer het vierde couplet met elkaar. Gij hebt de bloemen op de velden met koninklijke pracht bekleed. De zorgeloze vogels melden dat gij uw schepping niet vergeet. Het is alles een gelijkenis van meer dan aards geheimenis.
Laten wij God danken en onze voorbeden aan hem voorleggen en eindigen met het Onze Vader. Laat ons bidden. God van alle tijden en van alle mensen, wij danken u dat uw levensgeest het is die ons mensen in beweging blijft zetten. Van het begin af aan, van uw schepping vanuit ons geloofsvertrouwen. Liefdevolle God, dat wij die ademgeest mogen ontvangen. Dat wij die ademgeest blijven doorgeven aan anderen om ons heen. En dat in die verbinding wij mogen ervaren. Een liefdevol licht, een teken van warmte. Vanuit uw gegeven zegen aan ons. Heer, leer ons voorzichtig om te gaan met wat het is dat u schenkt aan ons. Leer ons voorzichtig om te gaan met wat het is dat u schenkt aan de ander. Zo hebben wij naast onze dank ook onze voorbeden. En bidden wij u voor hem en haar die in onze gedachten opkomen, die worstelen in hun bestaan, die zoeken naar een weg van leven, omdat er soms te veel op een pad kan komen. Heer, dat het brood van leven gedeeld mag blijven en de ander gevraagd mag worden wat hij of zij nodig heeft. Om voorzichtig aan een pad te blijven vinden. Heer, wij bidden om uw barmhartigheid over hem en over haar. Bidden wij u voor de vrouwen in onze samenleving die onveiligheid ervaren, omdat hun namen op lijsten worden gezet door jonge mannen en rondgedeeld worden in de studentenwereld. Wij bidden dat onze ogen geopend mogen blijven voor het geweld tegen vrouwen in onze samenleving. Wanneer wij steeds opnieuw opgeschrikt worden. Wanneer opnieuw weer een vrouw met geweld om het leven is gekomen. Alsof het een nieuwsitem is, in plaats dat het onze harten doet opstaan. Ook te zien hoe onveilig het kan zijn. Voor vrouwen, voor jongens, voor transgenders, voor lesbiennes, voor homoseksuelen. Heer, leer ons zien dat u het bent die geen mens wil beschadigen. Leer ons zien dat u het bent die mensen het leven blijft geven. En geef uw kerk de kracht daarvoor te blijven opstaan. Heer, wij bidden voor gemeenteleden van Adem Kimshut. Wij bidden voor gemeenteleden van Achlem Hitsen. En elk die het maar de gemeente verboen is. Dat het verlangen om een oor weer te zien groeit. En blijdschap jouwt, nood wij een oor weer voorzichtig moedje kennen. Wij bidden voor de zieken. Voor jonge mensen die het leven maar verwachting van hij leven. Voor de band en de jongeren die dwaanden binnen in de beweging van Oski en Nijbegin. Dat de vreunskip en Saina om haar een hinnen vielen mij.
Heer, wij bidden u. Wilt u ons horen in de stilte van dit uur? Wanneer soms alle andere stemmen tot zwijgen zijn gebracht. En die verbinding open blijft. Met uw levensgeest. Hoor ons zo bidden. Om wat er klopt in de diepte van ons bestaan. Heer, wij bidden u voor uw akker, voor deze wereld. Dat er mensen blijven die onderscheid weten te maken. Tussen het goede zaad en het kwade. Dat er mensen zijn die blijven ontdekken. Dat groeit wat wordt gezaaid. Geef dat zo uw akker gezaaid mag blijven. Met liefde en vrede. Vanuit ons geloofsvertrouwen. In uw bewegende aanwezigheid met ons. Zoals wij steeds opnieuw dat gebed bidden. Waarin uw koninkrijk is dat tot ons komt. Dat daarin ook alle gebeden mogen samenkomen. Onze Vader, die in de hemel zijt. Uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel als ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze, want van u is het koninkrijk. En de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Amen. Zometeen bij de uitgang mag u uw gebeden geven, ja ook. Maar mag u ook uw gaven geven. Dat wat in ons hart leeft en u mag ook uw gebeden in de collectezak doen. En we vertrouwen erop dat het gedeeld wordt met elkaar. En dat wat we in de collectezak stoppen ook tot zegen mag zijn. Als slotlied dacht ik, we kunnen misschien nog niet zoveel liederen zingen als we zouden willen. En een mooi lied, wat volgens mij het koor in Adem ook wel eens zong, is The Lord Bless You and Keep You volgens mij. Maar misschien een andere versie. Ik dacht, laten we daar naar luisteren. U mag gaan staan, u mag ook even gaan zitten bij het slotlied. Totdat we met een zegen gaan opstaan. Zullen we eerst rustig luisteren naar het slotlied. Waarin er Engels wordt gezongen, maar een Nederlandse ondertiteling aanwezig is. De Heer zegent u en behoede u. Be
Dat we zo mogen gaan van hier. Ons gedragen mogen weten door Gods liefdevolle zegen. Om ook elkaar tot zegen te zijn. De genade van onze Heer Jezus Christus. De liefde van God. En de gemeenschap van de Heilige Geest is met u en met jou allemaal.